If a war breaks out and I'm in need of shelter, can I come to you? If they should form a clique I don't want to belong to, can I come to you? If they should make a rule I simply cannot follow, can I come to you? And if I need to be something that's not in me, can I come to you? Can I come seeking shelter when there's nowhere else to go? Will you simply hold me when tears begin to flow? And if I am welcome, no, you can come to me anytime you need. I'll keep the seat beside me free. If a storm rolls in and the thunder scares me, can I come to you? If the evening falls and I'm lost in darkness, can I come to you? If the spring arrives and if I fall in love, then can I come to you? If it's really love and this time I'm certain, can I come to you? Can I come seeking shelter when there's nowhere else to go? Will you simply hold me when tears begin to flow? And if I am welcome, no, you can come to me anytime you need. I'll keep the seat beside me free. Can I come seeking shelter when there's nowhere I can go? Will you simply hold me when tears begin to flow? And if I am welcome, no, you can come to me anytime you need. I'll keep the seat beside me free. If the end should come and I'm feeling frightened, can I come to you? If the end should come and if I'm all alone, then can I come to you? Dank jullie wel. Goedenavond, dames en heren. Namens Theater het Pakhuis, Muziekschool Boudijn, het Talententheater Hoorn, Chill Skills en het gemeente Hoorn. Welkom bij Hoornse Parels. Vanavond is de eerste van vier livestream events, elke met lokale artiesten. En vanavond presenteren we stukken uit een nummer die ik heb ooit bedacht, ooit een beetje gepland, maar is nooit tot stand gekomen, misschien op een dag wel. En dat voorstelling heet MAW, met andere woorden. Want het zijn allemaal uitsluitend Nederlandse liedjes, maar dan allemaal in het Engels. Does an idea begin? How does a thought come to be? Where does that insight come from then? That spark of clarity, it comes from us word for word. Every secret that you've heard, we whispered it to you. How did that idea start? And did you ask yourself why? It was the voice of one of us that
opened you to try the voice of someone up here, invisible but near, that told you what to do. And you call it inspiration. Spirits send their song, inspiration. But we've been it all along. That is how the child learns to dream. It's how the soldier wins the fight. It's how the poet finds the words, and the skeptic finds the light that comes from someone like me. Our goal's to teach the soul to reach for immortality. Oh, just call it inspiration. Spirits send their song, inspiration. But we've been it all along. Call it inspiration, and maybe that's enough. Call it what you will, those whispered words of wisdom from above. Ik ben gewend om gewoon te pauzen. Ik hoor de applaus in mijn hoofd. Het is genoeg. Dank jullie wel thuis. Ik vind het echt heel fijn. Het eerste lied vanavond was Mag ik dan bij jou? Van Claudia de Breij. En net zong ik Inspiratie uit de musical Joe van Ad en Koen van Dijk. Ik deed mee aan de oorspronkelijke productie van Joe in 1997. En Inspiratie is eigenlijk mijn allereerste poging om een nummer van Nederlands naar het Engels te vertalen. Ik kwam hier in 1993 en dit was 1997. Dus ja, het heeft een beetje 4 jaar gekost dat ik dacht van, nou, laat ik een poging maken. En ik ben nog steeds heel erg blij met de eerste. En dat heeft me letterlijk geïnspireerd om meer te doen. Tijdens Joe ben ik bevriend geraakt met een super bijzonder mens, Mathilde Santing. En zij is de allereerste persoon die deze nummer Inspiratie heeft gezongen. Mathilde heeft in mijn mening een van de meest fascinerende stemmen van heel Nederland. En ik ben gek op alles wat zij zingt. Maar mijn favoriete nummer die ik heb haar ooit horen zingen is Appels op de Tafelsprei. Nou, deze nummer is oorspronkelijk door en geschreven door Toon Hermans. En deze nummer heeft een interessante uitdaging voor een vertaler. Want letterlijk is het Apples on the tablecloth. Maar er ruimt eigenlijk niet zoveel mooie woorden op cloth. Je hebt moth, dat is een mot. Je hebt froth, dat is een soort, ja, bubbels. Je hebt broth, dat is bouillon. En goth, dat is een jongen van 13 die mascara draagt. Het zijn niet echt de mooiste woorden om een liefdesnummer mee te vertalen. Dus ik moest hertalen. Nou, die appels en die tafelsprei, die komen nog steeds voor in deze nummer. Maar in het Engels heet dit nummer Picture on the Windowsill. I wrote a song and filled it with your laughter clear and bright, with apples on the tablecloth and tiny bits of night, with every time our eyes met and your smile that thrills me still, and with our picture on the windowsill. Four bars of pleasure, four bars of pain, four bars of crazy, four bars of sane, four bars of happy, then four sad and blue. This
is my love song for you. Four bars of early, four bars of late, four of your choosing and four left to fate. Four bars of many and four bars too few. This is my love song for you. I filled your song with all the secret kisses that we share, with paper planes and children's laughter floating through the air, with starry nights in April and September's sudden chill, and with our picture on the windowsill. Four bars of slowly, four bars of fast, four bars of future, four bars of past, four bars familiar and four bars brand new. This is my love song for you. Four bars of meadow, four bars of shore, four bars of plenty, and four bars of poor. Four in the morning, how the time flew. This is my love song for you. I filled your song with promises and whispers in the dark, with holding hands, forgotten plans, and picnics in the park, with memories collected in our house upon the hill, and of our picture on the windowsill. Four bars of tender, four bars of rough, four bars forever, and four bars enough. Measure for measure, it's time that you knew. This is my love song for you. Four bars of kitchen, four bars of shed, four bars of bedroom, but eight bars in bed. Four bars of outro, and then my song's through. This is my love song for you. Dank je wel. Even tot rust komen. Nou, dames en heren, dit is misschien het stukje dat je misschien als Nederlander minder leuk vindt. En het blijft maar een mening. Laten we daarmee beginnen. Maar er is onderzoek gedaan over de mooiste taal ter wereld. En dan hebben we allemaal onderscheid gemaakt. De mooiste gezongen taal, de mooiste gezongen taal en de mooiste geschreven taal. De mooiste geschreven taal was Arabisch. De mooiste gezongen taal was op de eerste plaats Duits. Met heel dichtbij op de tweede plaats Italiaans. En Rob Stoop, wat zou dan het mooiste gesproken taal zijn, denk je? Ik denk Frans. Ja, dit is echt een francofiel. Ik wist het wel. Het is niet mijn favoriet, maar prima. Nou, en dan vraag ik je, waar zit Nederland in de top 50? Laag. Hoe laag? 40? Nee, het staat niet in de top 50. Het staat niet in de top 50. Maar er is een andere lijst samengesteld over de 20 lelijkste talen ter wereld. Waar staat Nederland in die lijst? 3. Nou, kom op zeg. Er zijn heel veel lelijke talen. Het staat op nummer 16, dames en heren. Nou, ik heb het over het feit, als je zingt, ik ben niet zo gek op Nederlands als een taal om te zingen. Als een zanger vind ik het juist niet een mooie taal. Want om goed te zingen heb je eigenlijk mooie, ronde geluidjes moet je maken. En ja, ronde klinkers, zeg maar. En in het algemeen, Nederlands is een taal waarin je de ene medeklinker naar de andere gaat. Ik heb het bewezen in die zin. Maar los van de mening ging daarover,
Er is prachtig poëzie geschreven in het Nederlands. Ook prachtige liedteksten. Ik heb het niet over, ik heb een toeter over mijn waterscooter, nee. Maar sommige Nederlandse liedteksten zijn echt pure kunst. En een van de grote kunstenaars is Robert Lang. En dit is nummer Afscheid, oftewel Farewell. You walk in and slowly sit down by my side and announce the flame is finally up and died. 'Cause I didn't always do things just your way. Couldn't say the things you needed me to say. And it's my fault that you couldn't understand why I didn't always eat out of your hand. Yes, you're beautiful, that no one can deny. But that's less important as the years go by. You still have that twinkle in your eye and expect that I respect it, God knows why. But in the autumn, even blossoms fade away. And it's coming soon, no matter what you say. I've been watching you and felt that you deserved to hear honestly the things that I've observed. You know everyone, but just like me it seems. Late at night, you sleep alone with shattered dreams. Let me finish, say the things I need to say, or I might just lose my nerve and walk away. My opinion may not matter, who can tell? Might be we know each other far too well. It's your right to leave, but still, you need to know that you'll leave an empty space here when you go. It already hurts so much, what will I do? Yes, I'll miss you, though you might not think it's true. Sit still a moment, look at me and laugh, so that I can take a mental photograph with a camera that could never be unkind. You'll be picture perfect, always in my mind. And in years to come, when I've turned old and gray, and I understand life better than today, all I'll have to do is close my eyes and see you exactly in the way you used to be. Well, there's nothing left to say now but for farewell. With or without you, my life's a living hell. Come back if you're hungry, hurt, or need a loan. 'Cause even if you stayed, we'd both still be alone. Thank you.
threw a single stone into a rolling river. I know the flow will never be the same. The path's been rearranged, but you can't stop it. The river isn't something that you can tame. Now perhaps rain and snow will fill the river and sweep my pebble far away from me. Worn smooth and round from all the currents, to finally find its shelter somewhere in the sea. I threw a single stone into a rolling river. I know now that I'll never be forgotten. I left behind the proof of what I've done. Because simply by moving just a single stone, the river must find a new way to the sun. Dank jullie wel, dames en heren. We zijn bijna aan het eind van ons onderdeel van het programma vanavond. Maar er zijn nog twee optredens vanavond. Zometeen krijg je Spoken Word van Lady General. En daarna hebben we popmuziek van Karel Brouwers. Dus blijf nog even zitten. Er is een korte pauze tussen de eerste twee acts. Misschien een iets langer tussen de twee. Maar je wilt het niet missen. Het is toch wel een kort programma. Het laatste nummer heb ik een keer in het Nederlands gezongen, als allereerst. Dat was in 2012 tijdens de Musical World Awards. Die heb ik samengesteld en gepresenteerd. Mijn muzikale leider was toen Robert Stoop natuurlijk. Tijdens dit jubileumavond vierden wij de 10 jaar bestaan van musicalworld.nl. En dan zijn we zeg maar teruggeblikt over alle 10 jaren. En bij ieder jaar hebben we een soort musical tussenstopje gemaakt om die jaar in musical forum te vereren. Nou, toen we bij 2007 kwamen, kwam een moment aan waarin wij hadden het over een heel groot verlies in het theaterwereld, ook het televisiewereld, ook gewoon in Nederland. En dat was Jos Brink. Nou, om hem te vereren stond ik naast Rob bij de piano, met mijn greep op zijn schouder als een klauw om gewoon door het nummer heen te komen. Want tijdens het nummer werden prachtige foto's van Jos Brink op de scherm geprojecteerd. En bij elke foto dan mist je hem nog meer. En op het eind van het nummer heb je mijn hand vastgepakt en ik heb echt tot het eind gekomen. Ik vond het nummer zo mooi. Jos heeft hem een keer gezongen. En ik dacht van, nou, ik wil hem ook vereren. Dus dit nummer is Zeilen op de Wind van Vandaag. Oftewel, Sailing on the Wind of Today. When you thought, I'm going to make it, you grew tired. When you thought, I'll find the answer, uninspired. When you thought, let this be over, then it started. And when you thought, this time it's love, broken-hearted. When you thought, this is too much, the load got lighter. And when you thought, I can't go on, became a fighter. When you thought, this time I'll win, you were rejected. And when you thought, I'm going to die, resurrected. You must sail upon the winds of today. The winds of yesterday can no longer blow. The wind tomorrow might not even show. You must sail upon the winds of today. When you thought
going to make it, it grew harder. And when you thought, I'll never get it, you got smarter. When you thought, I know I'm right, you were corrected. And when you thought, I'm so afraid, you were protected. When you thought, it's gonna rain, the sun came shining. And when you thought, look, there's a cloud, a silver lining. When you thought, I'm wide awake, then you were sleeping. And when you thought, this is a joke, started weeping. You must sail upon the winds of today. The winds of yesterday can no longer blow. The wind tomorrow might not even show. You must sail upon the winds of today. You must sail upon the winds of today. The winds of yesterday can no longer blow. The winds tomorrow might not even show. You must sail upon the winds of today. Dames en heren, ik ben Michael Diederich. Dit is Robert Stoop. Dank jullie.